Hier spreekt voor u Frans van Schef van Bart en Touwslager. Edelachtbare heer burgemeester, geachte mevrouw Rommers. Ik bevind mij hier op een van de vele unieke plekjes die ons dorp Haren rijk is. Plekjes die niet zouden bestaan op de werelderfgoedlijst. Hier links van mij strekt zich het prachtige en unieke Leidal uit. En hier achter mij stroomt rustig kabbelend het riviertje de Leij richting Helvoort. Helvoort. Verstond ik dat goed, Frans? Helvoort. Jazeker, Helvoort. Daar waar de familie Ronnes hun vaste stek heeft gevonden. Ja, maar Helvoort, dan waarom geen Haren, burgemeester? Heb u dan nooit gelezen over de schoonheid en zelfs gehoord over de schoonheid van ons dorpje Haren? Op schrift gesteld en vastgelegd in de meest nostalgische verhalen en bezongen door onze dorpstroubadours in lyrische liederen. Want tussen het Holland en de Gever, de Ruiting en het Kerkend, daar lee het schoonste stukje Brabant, waar iedereen elkaar nog kent. En al ben de wijd van hier geboren en kende onze taal niet krek, hier heb ik heel mijn hart verloren, ons Struivendorp, de schoonste plek. Met alle respect, burgemeester, aan u de keus. Wij zullen u alsnog omarmen. Ik geloof, jongens, dat ik een beetje afwijk van het protocol. Ik begin opnieuw, hè? Ja? Oké. Burgemeester, ik heb grote waardering voor de wijze waarop u in al die jaren in goede en slechte tijden als mens onder de mensen het ambt als eerste burger hebt weten uit te dragen. Dank daarvoor. Wij waren soms niet de handigste. En het waren ook voor u niet altijd de mooiste jaren. Maar, burgemeester, mijn grootste waardering gaat uit naar uw vrouw. Daar heb ik grote bewondering voor. Hoe zij u steeds terzijde stond wanneer u uw plichten moest vervullen. En mag ik nou zeggen wat ik denk? Ik denk dat zij toch vaak gedacht zal hebben en misschien wel gezegd: Frans, moet ik nou alweer opdraven? Maar ze deed het wel. Zij stond achter u door dik en dun. En mede daardoor steunde zij u en daarom ons allemaal. Mevrouw Ronnes, dank u wel. Een nieuw seizoen breekt aan, schreef u in de Leien, met absoluut heel veel mooie kansen. Ik kan dat beamen. Geniet er samen van. Met volle teugen. Een hand en een kus voor u beiden. En ik hoop dat het u nog vele jaren goed mag gaan. En Helvoort, ai jaggers, de keie spellersdorp. Dat is toch ook wel een heel mooi dorp.